een nachtmerrie voor elke ouder. Je hebt een ernstig ziek kind en er zijn geen financiële middelen om zeg maar, je kind te kunnen laten verzorgen om de ziekte te kunnen genezen. Nou, het overkwam Vera, Oekraïens meisje van 9 jaar en haar ouders in de Oekraïne. En ja, dan komen we eigenlijk bij Marius. Marius, een muziekleraar, Marius Diepenost, op Kiezel en Kei in Begambacht. Hè? Dan denk ik bij mij, hoe komt een muziekleraar uit Begambacht, verzeild in de Oekraïne en behept met het lot van Vera? Ja, nou dat is een goede vraag. Ik ben ook niet de eerste overigens die vraag aan mij stelt. Nou ja, ik ben inderdaad muziekdocent. En ik ben gestart met een kinderkoor op de basisschool waar ik werk. Dus Kiezel en Kei in Bergambacht. En eigenlijk enigszins tegen de verwachtingen in melden zich daar ontzettend veel kinderen voor aan. Want we zitten met 60 kinderen. Zo. En ik dacht, oké, deze kinderen die willen echt iets goed neer gaan zetten. Hoe kan ik dat nou het beste doen? Ja. En toen dacht ik ga eens rondkijken. Hoe doen anderen dat? Ik kwam op YouTube terecht. Ja. Super kick dingen kom je er allemaal tegen. Ja, ja. Nou ja, mailtjes gestuurd en niemand reageert. Op 1 koor na. En dat was Color Music kinderkoor uit Oekraïne. Dus die gingen mij allemaal advies geven van dit moet je doen en dit moet je niet doen. Noem maar op. Ja, wat dat koor hè? Uit Oekraïne, Color Music koor. We zien het ook op je shirt al staan. Hè? Ja, dan kom ik zo wel even. Wat is een collectors item, heb ik begrepen? Dit is een collectors item. Dit is namelijk, ik ben officieel benoemd nu tot familielid van het Color Music Choir in Oekraïne. Maar goed, dat heeft een hele andere reden. Daar komen we straks op. Maar goed, je kwam bij het koor en die gaven jou hits en tips en wat je ook moest doen, zeg maar. Ja, en wat ik vooral ook niet moest doen. Dus daar waren ze heel open in. En dat was Vera nog helemaal niet in beeld. Hè? En dat koor is heel populair, hè? Dat koor is waanzinnig populair. Want die hebben views, dat schrikt menig YouTuber van in Nederland. Ja, die hebben bijvoorbeeld een filmpje dat heeft 35 miljoen views. En ze hebben bijna 500.000 abonnees. En ja, het is heel grappig. Als je bijvoorbeeld op zoek gaat naar een bepaalde hit, dan krijg je natuurlijk vaak bovenaan natuurlijk de oorspronkelijke hit van de artiest. Ja. Nou, dat is logisch. En dan gelijk daaronder het koor. Het koor. Color Music. Color Music. Weet je wat? Laten we eens gaan kijken naar het koor Color Music, waar Vera ook onderdeel van uitmaakt in de Oekraïne. Ja. Зіронька засяє, чарівник ласкавий, в гості завітає, а ясного ранку під подушку глянем, і від Миколая подарунки з радістю дістанем. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. En we hebben zojuist gekeken naar het filmpje, Color Music. Ze zijn allemaal erg muzikaal. En Vera konden we ook goed in beeld zien, hè? Ja, dat is natuurlijk een heel grappig filmpje dit. Want dit is dan niet zozeer het filmpje wat mega veel wordt bekeken. Want ze doen natuurlijk heel veel dingen. Dit is van de Jonkies, toen Vera nog bij de Jonkies zat. En dit liedje gaat eigenlijk over Sinterklaas. Zowel de Oekraïense Sinterklaas. En ja, Vera die staat daar op een gegeven moment prachtig haar solo te zingen. Ja, echt een heel aandoenlijk filmpje. Ja. En nou ja, goed, als je dus dat meisje daar ook ziet zingen. En ik hoorde dus later natuurlijk van dat koor. Want je had het filmpje, zeg maar. Jullie hadden contact. En ineens was het contact verbroken, hè, met het Oekraïense koor. Het werd ineens stil, hè? Het werd stil. Ik merkte van, er is misschien wat aan de hand. Dus ik heb ook gemaild van Alexander is zeg maar de man van het koor. De dirigent, zeg maar, de leider, laat het zo noemen. Het is meer een soort producer. Ja. En zijn vrouw, Elena, dat is de dirigente. En ik had dus contact met hun en ik zei, joh, wat is er nou toch aan de hand? Ja, het gaat niet zo goed bij ons. Want een van onze kinderen, Vera dus, die is echt ernstig ziek. Leukemie, hè? Voor de kijkers? Ja. Ja, leukemie. En ja, we zitten in Oekraïne en wij zijn medisch natuurlijk niet het meest vooraanstaande land. En eigenlijk is dat meisje misschien wel ten dode opgeschreven. Ja, en daar schrok ik. Ja, dat greep me aan. Want ik heb die mensen, die doen zoveel voor mij. Ik had helemaal nog niet de kans gehad om iets voor hen terug te doen. En toen dacht ik, nu kan ik misschien iets terug doen. Ja, maar goed, de kinderen
op school ging het ook merken natuurlijk. Hè? Want de filmpjes, hè, de contacten die er waren. Ja. Dat bracht jij weer terug in het koor. Met alle kinderen zeg maar, op Kiesel en Kei die je onder je hoede hebt in het koor ook. Ja, en dat ging een beetje leven waarschijnlijk ook. Nou ja, het liep iets anders, want we zitten natuurlijk in die coronacrisis. En wij mogen op dit moment op school niet zingen. Nee. Dus het koor is ook heel eventjes op pauze. Ja. Dus dat ging eigenlijk online. Wij hebben een app zeg maar, Ja. met alle ouders ook van het koor. En ik had dat daar neergelegd van wat vinden we hiervan? Kunnen we hier wat mee? Ja, Kunnen we wat ja, voor Vera ja. doen? En al in no time hadden we dus allerlei kinderen die wat wilden doen. Die wilden wat zeggen. Ja. Sommige kinderen in groep 8 wilden het graag in het Engels doen. Dus we hebben ook Engels wetenschapswensen, Ja. tekeningen werden gemaakt. En dat hebben we allemaal in het Oekraïens ook ondertiteld. Ja, laten we even kijken. Want de kinderen hebben zeg maar, allemaal beterschapswensen en dingen ingesproken zeg maar, op school. Hè, om Vera zeg maar, een hart onder de riem te steken. Ja. Hè, om een stukje positieve energie mee te geven voor Vera ook. Die in de Oekraïne lijdt aan deze ziekte ook. En dat is gefilmd zeg maar. En dat is naar Vera toegegaan ook allemaal. Ja. Laten we even gaan kijken. Dat is leuk. Hallo Vera, ik ben Fleur en ik ben Luc. We zitten op het kinderkoor op de Kieselkei in Bergambacht. En we wensen jou veel beterschap en we hopen dat je snel weer kan zingen. Liefst Fleur en Luc. Doei! Hoi Vera, hopelijk ben je snel weer beter en kan je weer zingen in het koor. Deze ballonnen zijn voor jou. Liefst Jet. Hoi Vera, ik ben Hiske. Ik hoop dat je snel weer beter wordt en dat je zingen heel leuk blijft vinden. Doei! Hoi Vera, ik hoop dat je veel lieve mensen om je heen hebt en dat je snel weer beter wordt. Hou vol, ik denk aan je. Lief Frederik. Het leeft ook echt bij de kinderen. Als we het filmpje kijken ook met tekeningen, ballonnen. Ik heb van alles langs zien komen. Toen we dat filmpje aan het maken waren, druppelde zeg maar de reacties van Ja. de kinderen druppelden binnen. Want ik heb dat dan thuis zelf zitten Ja. monteren. En met Elena van het kinderkoor heb ik dat ook zitten ondertitelen. Ja, Want want de spraak en de taal, dat is nogal een barrière ook. dat is natuurlijk een groot punt. Ja. En Google Translate is ook niet heel goed in Oekraïens, dat bleek. Want die Elena zei, wat staat hier nou? Dus dan moest ik natuurlijk met handen en voeten gaan uitleggen wat die kinderen zeiden. En zij maakte daar dan dus echt een gestroomlijnde Oekraïense tekst van. En dat Vera heeft dat ook gezien. En ik heb begrepen dat meisje helemaal vol schoot natuurlijk. Van hoe is het mogelijk dat kinderen uit Nederland 2500 kilometer verderop zo met mij meeleven. Dus dat was echt een feel-good moment. Maar goed, van het een kwam het ander. Hè? Want daar zijn we ook hiervoor bij elkaar. Zeg maar, hè? Want zeg maar, de kinderen hadden de wensen gesproken. En toen kwam waarschijnlijk het idee van er moet nog eigenlijk nog veel meer kunnen. Want ze moest behandeld worden. Hè? De behandeling kon alleen in Tel Aviv, in Israël plaatsvinden. Hè? Een specialistische behandeling voor Vera. Om haar eigenlijk, anders was eigenlijk het eind in zicht. Hè? Zo kunnen we het denk ik wel bestemmen. Hoe vervelend het ook klinkt. Maar er moest wel 2 ton op tafel komen. €200.000. Ja. Die mensen die blijven een jaar in Israël. Dat is natuurlijk ontzettend duur. Ja. En weet je wat het punt was? Aanvankelijk dacht ik, ga ik nou de ouders van mijn school hierom vragen? Ja. En daar had ik toch moeite mee. Want ik denk, ik werk op die school en mensen voelen zich dan misschien moreel verplicht om te doneren. En toen dacht ik, nou, dat doe ik niet. Ik denk, ik ga het via een andere route doen. Ja. En toen had ik via zo'n crowdfundingsplatform, doneeractie.nl, had ik een actie opgezet. Veel gedeeld via Facebook, LinkedIn, allerlei kanalen. En wonderbaarlijk genoeg begon het toen wat binnen te druppelen, te sprokkelen. Ja, en er was ook een heel genereuze ouder van school die een eigen bedrijf heeft, die gelijk €1000 doneerde. Dus toen begon het leuk op te lopen. En dan komt de energie op, hè, van er kan meer. Ja, precies. En eind januari kon ik al €2500 overmaken naar de Oekraïne. Dat vond ik toen al... naar Israël. Dat vond ik toen al een mijlpaal in het hele plan. Ja, inderdaad. Dus ik had dat geld overgemaakt. En toen dacht ik zelf al, nou, ik moet maar zien of ik eind februari, waar we nu zitten, of het me nog een keer lukt om €2500 over te maken. Maar goed, je was bezig in de crowdfundingsactie. Hè? We kunnen dat zien op internet. Hè? Daar zie je allerlei crowdfundingsacties staan, zeg maar. Hè? Daar kan je op doneren ook. Maar goed, je wilde nog veel meer PR maken. Je wilde veel verder. Ja.
En wat zeg maar, hoe meer PR, hoe groter de kans van slagen. Ja, nou ja, dan moet ik ook eigenlijk gelijk jullie bedanken. Want ik had een berichtje gestuurd naar de RTV Krimpende Waard. En nou, ik kreeg ook meteen een heel betrokken berichtje terug. Nou, we nemen het mee in de redactie. En in no time stond er bij RTV Krimpende Waard een heel mooi stukje op de site. Het Contact pakte het op. Dus... Maar we hebben het nog steeds over de regionale, lokale media hier. Hè? Ja, klopt. Maar goed, er kan nog meer, hè? Dat klopt, maar toch moet je dat ook niet onderschatten. Nee, absoluut. Het stond bij jullie op de site, stond bij het Contact. En ineens zag ik de teller. Ik zag die teller omhoog gaan. Ik denk, zo, dat is, ik zeg, die mensen hier in de omgeving, die natuurlijk ook betrokken zijn. Ja, en het mooie is, het is een soort sneeuwbal. Dus jullie pakken het op. Hij gaat rollen en dan wordt het groter. Exact, op een gegeven moment had ik Pieter van der Laan van het Algemeen Dagblad. Ja. Ik had een berichtje gestuurd naar Rob Stenders. Ik denk, ja, misschien landelijk... De Platenbonanza? Ja. De ex-Platenbonanza, inmiddels zeggen. Ja. En Rob, want ik had aan Rob gevraagd eigenlijk van... Weet jij een manier om dicht bij de artiesten te komen... die oorspronkelijk de muziek hebben gemaakt... waar dat koor zo bekend mee geworden is? Ja, zegt Rob, dat weet ik niet. Hij zegt, maar ik kan wel in mijn radio-uitzending. Ja. Nou ja. En van het een kwam het ander. Laten we eerst even een stukje van die radio-uitzending gaan kijken. Waar een en ander zeg maar, gebeurde. En waar jij ook zeg maar, te horen bent ook. Ja. Laten we gaan kijken. Ja, en Danny, en wat ik ontzettend leuk vind. Ik weet dat we jou maar niet horen. Dus dat heb ik hier officieel niet gezegd. Maar wel een beetje gezegd. Dat jij zelf met de suggestie kwam. Want je zat te luisteren en je hoorde dat verhaal van Marius. En je zei, ja, nou, volgens mij heet het meisje Vera. Ik heet ook zo. Zullen we eens even een actietje doen, Vera voor Vera? En dat is hartstikke lief. En Marius, we hebben jou aan de telefoon. Marius, hallo daar. Goedemiddag. Ja, goedemiddag. Ja. Nou, je bent een meester gebleken in even te vertellen voor de mensen die het niet gehoord hebben waar het over gaat. Of die het niet gelezen hebben, Marius. Hoe zit het allemaal? Ja, ik zal opnieuw proberen het kort te vertellen. Ja. Ik ben muziekdocent op een basisschool in Bergambacht, OBS Kiezelenkei. En wij zijn gestart met een kinderkoor. 60 kinderen en ik had hulp gevraagd. Ik had hulp gevraagd op YouTube aan allerlei bekende kinderkoren van kunnen jullie mij helpen daarbij? En toen kreeg ik 1 reactie van een kinderkoor uit Oekraïne, van Color Music. Hartstikke vriendelijk natuurlijk. En er is een vriendschap ontstaan en op een gegeven moment stuurde ze mij een berichtje van ja, het gaat nou niet zo goed hier. Dus ik zei nou, wat is er aan de hand? Ja, we hebben een meisje, die is 9, die heet Vera inderdaad. En die heeft acute leukemie. En als je hier in Oekraïne zit, zeggen ze, ja, dan betekent dat eigenlijk wel waarschijnlijk dat je gewoon doodgaat. Dus ik schrok daar enorm van. En ik denk, ja, ik wil nog steeds iets voor die mensen terug doen. Want ze hebben mij zo goed geholpen. En toen kwam ik op het idee om een crowdfunding voor haar te starten. Zodat ze zeg maar in een ander land misschien meer kans heeft om te genezen. Ja. En die gaat best goed, toch? Ja, fantastisch. Wij zijn ik ben natuurlijk, was het nou 2 weken geleden of zo, dat ik bij jullie in de uitzending was. Ja. Toen had ik iets van €2500 en na die uitzending stond het tellen gewoon op al 12.000, 13.000 euro of zo. Ja, hele leuke luisteraars. Hele gulle luisteraars. Ook ja, degene, zeker. Ja. Dat is lief degene die het konden missen. Die hebben volgens mij ook nog wat uitgegeven ook, dus dat is mooi. We zagen het al, hè, radio-uitzendingen, want het werd ook door artiesten opgepakt. Hè. We hadden het voor het filmpje er wel over, hè, want ook Danny Vera is erop ingesproken. Ja. Hè. Die was Danny Vera, we kennen hem allemaal, zijn grootste nummer 1 hit in de top 2000 zeg maar afgelopen jaren. Nummer 1, Rollercoaster. Ja, prachtig. En het is eigenlijk ook een heel toepasselijke titel, want het is gewoon een rollercoaster waarin Vera en haar ouders zitten. Ja, absoluut. Ja, en eigenlijk ikzelf ook, want je bent 6 weken heel intensief bezig. En, maar goed, die Danny Vera, ja, het was eigenlijk zo 2 weken geleden was ik alleen op de radio, want dit was natuurlijk die live registratie van dat concert. En ik moest die dag zelf naar het ziekenhuis. Dus ik stond op het parkeerterrein in Rotterdam op het ziekenhuis en ik werd gebeld door Rob Stenders. Dus ik dat verhaal verteld. En Danny Vera die zat op dat moment ook te luisteren. Ja. En die denkt, hé, dat meisje heet Vera. Ik heet Vera van achternaam. Juist. Hij zegt, nou, daar gaan we wat mee doen. Dan wordt het Vera voor Vera. Juist. Ja, nou ja, dat is fantastisch. Ja. En... ja, maar het had nog een effect, hè? Want je krijgt landelijke bekendheid. Danny Vera ging zich ermee bemoeien. Die heeft de afgelopen week zeg maar, heeft hij een livestream, een concert gegeven. Zeg maar, hè? Ook heel erg mooi wat er was, hè? Met versprekingen, alles. Hè? Dat kunnen mensen ook allemaal nog terugkijken natuurlijk als ze naar de site gaan. Maar de teller ging omhoog, want je had een wens. Je wilde in maart misschien wel €16.000 overmaken. Hè? Dat was wel een wens van jou. Maar het gaat veel beter op dit moment, hè?
Ja, het is onvoorstelbaar. Het is altijd lastig om precies uit te rekenen van waar staan we nu. Want er zitten natuurlijk kosten aan zo'n doneerplatform enzovoort. Meerdere platformen. Maar elke avond maak ik dan een voorzichtige berekening. En als ik het vandaag zou overmaken... dan zitten we nu al op €30.000. Geweldig. Onvoorstelbaar. Maar het is nog niet genoeg. Nee, dat is nog niet genoeg. En ook nog niet klaar. Nee. Want de Chainsmokers, ik weet niet of dat mensen heel bekend is, maar dat is zeg maar dan ook een duo uit Amerika. Ja. En die hebben samen met Coldplay dat nummer van Something Just Like This. Yes. En dat is ook dat nummer waar Color Music eigenlijk echt bekend mee geworden is. Hè, met die miljoenen views. Dus ik dacht, ik schrijf die mensen van Chainsmokers. Willen jullie misschien... En die hebben inderdaad een donatie gedaan van €10.000. Geweldig. Ja, fantastisch. Ja. En Coldplay, dat zit nog in de pijplijn. Daar mag eigenlijk niet te veel over gezegd worden. Maar goed, doen. Maar richting pijplijn ook een donatie of een concert? Nou, het gaat vooral om geld. Want ik heb wel aan zitten sporen van... joh, kunnen jullie ook niet een videoboodschap inspreken of zo? Maar nee, maar ze doneren. Nou, dat is fantastisch. Fantastisch ook, ja. Alleen dat gaat om dus een bedrag van €10.000. Dan gaan er ook alleen allerlei noodsignalen af. Ja. Dus mijn donatieplatform van GoFundMe, die blokkeerde meteen. Dit moeten we controleren. Ja. Dus als ik nou die €30.000 zou overmaken, dan komt die €10.000 er nog aan. Dan zitten we op €40.000 hè? Geweldig. Vanuit Nederland. Een vijfde deel? Ja. Want er is nog veel meer nodig. Hè? Dat zeiden we net al, zeg maar. Hè? Dus die acties gaan maar door. Ook voor het goede doel. En want als ouder, ik zei het net in de opening al. Het is echt een nachtmerrie als je hierin belandt natuurlijk. Dat je kind ernstig ziek is en geen behandeling kan betalen. Dus eigenlijk het eind in zicht hebt. Nu is het perspectief. Ze wordt behandeld op dit moment in Tel Aviv. Hè? Haar moeder is daar ook bij haar. Ja, klopt. En ze had ook meegekeken naar afgelopen week naar het concert van Rob Stenders met Danny Vera, zeg maar, die daar de livestream gaf. Ja, dat was een heel emotioneel moment voor die mensen. Ik kan me dat ook voorstellen. Want dan zie je dus zo'n artiest... die natuurlijk van die prachtige liedjes zingt. Want kijk, Danny Vera heeft natuurlijk echt een ontzettend warme stem. En muziek verbindt, hè? Muziek verbindt. Muziek brengt mensen bij elkaar. En ook zeker in dit geval heel toepasselijk. Denk ik. Heel toepasselijk. En op de achtergrond was zeg maar de foto van Vera geprojecteerd. Die zagen staan met de tekst eronder. Nou ja, en moeder zegt ook van dat ik dit beeld alleen al. Ja, dat was voor haar echt een hele emotie. Maar goed, dat zou jou als organisator of als initiatiefnemer, laat ik het zo noemen, ook veel doen. Heel veel. Toen, vlak voor die uitzending hadden we dus de stress van dat GoFundMe tijdelijk geblokkeerd was. Want ik denk, dan kunnen de mensen niet doneren. Dus ik moest hals over kop wat veranderen. Dus ik had daar heel veel stress van. En dat concert begon en die man begon te spelen. Nou, de tranen stroomden ook over mijn wangen. Emotie komt eruit. En dat is ook heel goed, heel terecht. En wat ik ook mooi vond, was er dan een chat was ernaast, hè, dat de mensen konden reageren. En daar zaten ook allemaal mensen dus van dat Color Music zaten daarbij. Geweldig. Dus er werd in het Oekraïens gereageerd. Ja, echt heel leuk. Dus afstanden werden overbrugd door middel van de digitale media, zeg maar, dat mensen erbij konden zijn. Absoluut. Als we kijken naar de toekomst, hè, want het is nog niet genoeg, hebben we gezegd. Hè. Vera wordt behandeld, maar er is gewoon heel veel geld nodig. Acties die er nog aankomen. Hè. Er zijn artiesten benaderd. Worden de Chainsmokers, worden Coldplay, worden Danny Vera al. Hè. We zullen straks nog even naar het nummer van Danny Vera ook gaan kijken. Wat zit er nog meer in het vat? Nou, kijk, soms gaat het niet altijd om de grootte van de bedragen. Wat ik zelf bijzonder sympathiek vind is... Want ik had ook de Plus in Stolwijk benaderd. Daar ben ik vaste klant. En die doen ook iets terug, hè? Ja, kijk, dat soort dingen, dat zijn ook dingen die raken me dan echt het diepst van mijn ziel. Want we houden allemaal van appeltaart, hè? Zij hebben dus een actie, die is afgelopen donderdag gestart in de loop van vandaag ook nog. Je kan appeltaart daar kopen en voor elke verkochte appeltaart doneert de Plus een euro. Voor het fonds, voor de crowdfunding. Kijk, en of dat nou veel geld oplevert of niet, dat maakt niet uit. Gaat om het gebaar. We hebben een poster en die hebben we ook in het Oekraïens vertaald. En die is gedeeld en die wordt geliked door honderden mensen uit Oekraïne. Dat wij in Nederland voor Vera dit doen, dat vinden die mensen minstens zo waardevol. Ze zijn zo blij met de aandacht. Nou ja, dat is een actie die er aan zit te komen. En ja, misschien natuurlijk Coldplay. En verder is het nu zo dat ik wil eigenlijk dit geld, wat er nu is, wil ik hoe dan ook naar dat ziekenhuis overmaken. Want ik wil ook niet dat ze verder kunnen, juist dat ze middelen hebben. Ja. Precies, en dat moet ook niet bij mij thuis op mijn bankrekening staan. Dat moet weg. Dat is ook allemaal heel transparant, gelukkig. Want het gaat echt om heel veel geld. Ja, absoluut. En ik moet ook zeggen dat, je noemde het net al een rollercoaster. Ik zit 6 weken continu hier middenin.
Dus ik neem zelf even een kleine break. Waarmee ik niet wil zeggen dat we Vera natuurlijk in de steek laten. Want we blijven ook in contact. Ja. En misschien dat we over een poosje gewoon het weer opstarten. Dan weten we ook hoe het met Vera gaat. Wat er met het geld is gebeurd. Ja, wie weet. Maar in ieder geval het contact blijft. Het contact blijft sowieso. En ook zeker blijven behept met Vera. Hè, zoals je net al zei. En wat er ook afspat, zeg maar. En mensen kunnen ook altijd natuurlijk blijven doneren voor jullie. Hè? Ja, want we laten de donatiesite gewoon openstaan. Ik ben op dit moment in contact met een notaris die mij belangeloos dus ondersteunt. Nou, dat is natuurlijk al fantastisch. Ook het goede initiatief ondersteunt, zeg maar. Zeker. En ook met een administrateur. Administrateur is hier ook in de omgeving bekend, Hans van Wurmond. Nou, die komt meteen naar mij toe van, joh Marius, heb je hulp nodig? Ja. En die biedt het zijn hele belangrijke ingrediënten om die actie ook te kunnen laten slagen. Precies. En voor die doorzichtigheid, hè, dat het allemaal zichtbaar is. Dat is het. Kijk, sommige mensen doneren geld, is fantastisch, maar dit is natuurlijk ook helpen. Want ik kan het niet alleen. Nee. Ja, en goed, dat is allemaal nog erg prematuur, maar er zijn dus initiatieven in de maak om dus als corona voorbij is, dat Color Music Core naar Nederland te halen. Geweldig. En dan gaan we dus optreden met de kinderen van Kiezel en Kei. En Color Music. Ja, en ik ben al met Danny Vera natuurlijk in gesprek. Ja, maar goed, ik heb al gezegd, joh, voel je niet onder druk gezet. Je moet er zelf over nadenken. Maar het zou natuurlijk helemaal tof zijn als hij... Dat zou geweldig zijn, ja. Dan natuurlijk ook meedoet. Ja. En dat we Vera in goede gezondheid hier weer kunnen treffen natuurlijk. Dat is het ultieme doel natuurlijk. Dat is natuurlijk waar het vooral om gaat. Ja. Hey, laten we gaan kijken naar Danny Vera zometeen. Ja, de rollercoaster, we hebben het al een paar keer genoemd natuurlijk. Hè. Daar zitten we met z'n allen in op dit moment. En zeker de ouders van Vera en Vera. Maar ook jullie in de hele organisatie wat dat betreft. En Marius, heel veel succes nog met de actie. Neem je tijd. Maar ik weet zeker dat je keihard en nog veel sterker terugkomt met nog veel meer acties voor Vera. Dankjewel. Ik vond het fijn dat ik hier even mocht zijn. En laten we hopen dat het met Vera vooral goed afloopt. Daar doen we het voor met z'n allen. Yes. Dankjewel. Here we go on this roller coaster life we know, with those crazy highs and real deep lows. I really don't know why, and I will go to the farthest place on earth I know. I can travel all the roads you see, 'cause I know you're there with me. You don't have to slow me down, 'cause I will always be around. I will find my way back home where magnolia grows, where magnolia grows. But I guess you know why I do what I do and where I go. I try to fill that empty space inside, but I can't do that without you. You're even with me in my dreams. I see us sail the 7 seas. I will try to find the way. You're always there tomorrow. You're always there tomorrow. Here we go on this roller coaster life we know, with those crazy highs and real deep lows. I really don't know why, and I will go to the farthest place on earth I know. I can travel all the roads you see, 'cause I know you're there with me. You don't have to slow me down, 'cause I will always be around. I will find my way back home where magnolia grows, where magnolia grows.
Here we go on this roller coaster life we know, with those crazy highs and real deep lows. I really don't know why. And I will go to the farthest place on earth I know. I can travel all the roads you see, 'cause I know you're there with me. Here we go on this roller coaster life we know. I can travel all the roads you see, 'cause I know you're there with me. 'Cause I know, oh I know you're there with me.